kan sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kon di ala datra siki. Den datra fonu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga latneti. Te anutu hei srefi dat we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abon van oru, you kan kara concrete 1 to 4. Datra oso paramaribo, you sorbo, na un sorbo. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Kijkers en ik heet je vader welkom. Vandaag ben ik met meneer Fraser. En is acteur dan meneer Fraser dan akik de. Dan acteur etaki toe. Meneer Fraser, alsnog een gelukkig nieuwjaar. Ook een gelukkig nieuwjaar hoor. Ja, en de kijkers en luisteraars, ik wens u allemaal ook een geweldig mooi nieuwjaar hoor. Echt. Hey, meneer Fraser, hoe kost je tak in de afgelopen in een jaar pas van januari voor Samsa. Maar ik ga eerst beginnen met het feit dat de heer Bouterse Weylen, ex-president van Suriname, geen staatseer heeft gehad. Vele mensen hadden kritiek daarop, maar wat vindt u daarvan? Kijk, je kan als burger die niet de touwtjes in handen heeft, kan je allerlei meningen op nahouden. Je kan kwaad worden, je kan het verdedigen, je kan het afwijzen, je kan van alles, je kan je gal spugen. Maar we hebben wel te maken met internationale en nationale wetten, waar je niet omheen komt. Naar mijn mening, mijn bescheiden mening, heb ik de hele situatie geobserveerd. En naar mijn bescheiden mening heeft de heer Bouterse eigenlijk zichzelf in de vingers gesneden door te vluchten. Waarom zeg ik dat? Hij had naar zijn achterban toe veel groter en onsterfelijk machtig geweest als hij niet was gevlucht. Want dan had hij bewezen dat hij een man is. En dat hij staat voor waar hij in gelooft. Dat is 1. En 2, naar mijn inziens, als hij niet was gevlucht, had hij dan nog, volgens internationale regels, toch nog de mogelijkheid gehad voor een staatsbegrafenis. Er zijn verschillende landen waarvan ex-presidenten die overleden zijn, die veroordeeld zijn, toch met staatseer zijn begraven. Omdat ze niet zijn gevlucht. Ze hebben dat niet gedaan. Ze hebben een veroordeling gehad. En dat is het.
Maar het moment dat jij vlucht, bewijs je aan je achterban, naar mij inziens hoor, dat je laf bent. Je staat niet in voor je daden. Je bent geen man, vind ik. 2, je kan dan je niet meer beroepen op het feit dat je een ex-president bent geweest. Dat kan je dan niet meer. En dat is zo simpel. En ik kan mij begrijpen. Kijk, je hebt natuurlijk de aanhangers en de tegenstanders. Toch? Je hebt bijvoorbeeld die nabestaanden van die slachtoffers die toen vermoord zijn in 82. Die mensen zouden Chan misschien willen vermoorden als hij die man met staatsweer had begraven. Maar de NDP'ers die zeggen nee, hij is onze guru. Dus hij moet met staatseer, al wat hij ook heeft gedaan. Ja, dus je zal altijd die 2 groepen hebben, voor- en tegenstanders. Maar dit zijn de feiten. Je hebt internationale en nationale wetten. Ja. En daar kom je niet omheen. En meneer Vrees, als we kijken, ook zijn we dus inmiddels januari en we zitten in een schuld van bijkans 100 miljard Amerikaanse dollars. Dat is heel veel. En er wordt vaak gezegd... zakgeld hoor. Zakgeld, no? Ja, daar koop ik meestal brood mee. Oké. Ja, ja. Maar, En soms ook aardappelen en uien. Oké. Ja. We horen vaak dat Grapje hoor, grapje. We horen vaak dat mensen zeggen, ja, het is de NDP schuld, want ze zijn gevlucht met heel wat geld. En dan zeggen ze ook, het is VHP schuld, want ze hadden beloofd niet bij de IMF te gaan. Maar een schuld van 100 miljard, denkt u dat de komende partij wint, de verkiezing van 25? Denkt u dat ze dus Suriname uit deze schuld kunnen halen? Nee. Waarom zegt u dat? Al hoe innovatief je ook bent. Al hoe geweldig ontwikkeld je ook bent. Al ben je een supervakman op financieel gebied. Het is heel moeilijk om uit zo'n zware schuld te komen. Waarom? Om maar 1 feit. Je hebt niet de productie in het land om jou te backbonen om uit die schuld te komen. Je blijft maar afhankelijk van importen. Je hebt geen backbone, je hebt geen productiecapaciteit die jou ondersteunt om onderhandelingen te kunnen voeren met de schuldeisers. Dus om een traject uit te zetten dat wat voor hun ook na te trekken is, transparant is. Voor hun om te zien dat je daadwerkelijk een productiecapaciteit achter je hebt staan die jou die backing geeft om op termijn eruit te kunnen komen. Zodat zij die zekerheid hebben. En die zekerheid ontbreekt er, want je hebt geen export. Alle sectoren zijn systematisch door de politiek kapot gemaakt. Ik ben vanaf 1981 een ondernemer. Is nu al, dit wordt 44 jaar, een ondernemer. Dus ik weet bij God waar ik het over heb. Toch? Politiek heeft ons bedrijfsleven in Suriname constant kapot gemaakt. Wat doet politiek? Politiek maakt mensen afhankelijk. Wat hebben ze met het bedrijfsleven gedaan? Politiek. Politiek heeft het bedrijfsleven afhankelijk gemaakt van de politiek. Als jij in Suriname geen lid bent van een politieke partij en geen propaganda voert voor die partij, krijg je geen enkele opdracht. Dan moet je hopen, als je lid bent van een politieke partij, moet je hopen dat die partij aan de macht komt en dan krijg je opdrachten. Zo kan jij het bedrijfsleven nooit opbouwen. Het bedrijfsleven moet onafhankelijk zijn en gestimuleerd worden door de politiek. Maar het gebeurt omgekeerd in Suriname, waardoor het bedrijfsleven continu kapotgeslagen wordt. Maar grappig is dat alle politici de mond van vol hebben hoe zij het bedrijfsleven gaan stimuleren. Hoe ze het ondernemerschap in Suriname gaan stimuleren, terwijl je het zelf stuk slaat.
Dus ik ben ervan overtuigd dat alleen idioten hier politici worden in Suriname. Mensen die geestelijk gehandicapt zijn. Echt waar, ik kan maar geen andere visie hebben over die mensen. Daarom noem ik ze ook, bij een vorig interview heb ik het ook gezegd, ik noem ze ellendelingen. Politici zijn voor mij ellendelingen. Ze hebben mijn bedrijf nooit goed gedaan. En met mij geen enkele collega. En wat doen ze? Ze zaaien verdeeldheid onder de bedrijven, onder de ondernemers. Waardoor de ondernemers geen eenheid vormen tegen die politiek. Verdeeldheid zaaien. Junami, man, liba mayo, mosetikong. Zo. Waardoor wij getraind zijn in Suriname. Ik weet niet in hoeverre. Je hebt andere landen, ook hier in het Caribisch gebied, die dezelfde soort idioterie op nahouden. Wij zijn getraind in Suriname om egoïstisch en egocentrisch te denken. Waardoor wij nooit het gevoel kunnen opbrengen om samen te werken. Samen iets op te bouwen. Nee, het is ik. Als ik de rest doodvallen, interesseert me niet. Diezelfde Bouterse, die man is ter ziele, laat zijn ziel in vrede rusten. Was het niet diezelfde man die op een podium daar heeft gestaan zeggen tegen zijn eigen aanhangers: ik wens jullie een slapeloze nacht. Hoe in godsnaam kan je dat zeggen tegen je mensen die jij moet vertegenwoordigen als president, mijn God? Hoe kan je mensen een slapeloze nacht wensen? Dan ben je toch opzettelijk bezig ze te vernietigen. Maar die mensen zijn zo geïndoctrineerd en verblind dat ze niet kunnen zien nog denken voor zichzelf. Laat mij het daarbij laten, want ik wil geen ruzie met niets en niemand in Suriname. Ik wil iedereen als mijn broeder en mijn zuster hebben en mijn vriend hebben. Ik wil niemand tegen de schenen schoppen. Dus laten we dit onderwerp dan laten voor wat het is. En als we kijken nu richting nog 4 maanden te gaan, de verkiezingen. Ja. Denkt u dat dus deze regering terug zal komen? Wacht, voordat ik daarop antwoord, wil ik even toch nog een verduidelijking geven over die 100 miljard. Ja. Die 100 miljard is opgebouwd vanaf die onafhankelijkheid. Is die 100 miljard ellende opgebouwd. Die ellende is niet in 1 dag opgebouwd hoor. Die ellende is systematisch opgebouwd. Eerst door Aron. Die ontwikkelingshulp hebben ze lekker verbrast, die ellendelingen. Die NPS en Kornuiten en die VHP en Kornuiten hebben lekker dat geld opgesnoept. Verbrast buiten vrouw, beetje ting, bij om en jari, om en osso, alasani, beetje waji. Ze hebben dat geld vernietigd. Weet je hoeveel van ze geld hebben in Zwitserland op een rekening? Miljoenen US-dollars zijn daar op een rekening hoor. Van verschillende van die politici. Daarom noem ik ze ellendelingen. Ze zijn niks anders dan ellendelingen. Dus die schuld is opgebouwd vanaf die onafhankelijkheid. Is die schuld opgebouwd systematisch. Waarom viel het niet op? Omdat wij die ontwikkelingshulp kregen. Waardoor die pot steeds gedicht werd. Waardoor het volk niet opviel dat wij steeds verder de afgrond inzakten. Toen zijn de militairen erachteraan gekomen in 80. Die hadden van geen toeten, geen blazen. Die hadden nergens verstand van. Het enige wat die arme jongens wisten, was een geweer vasthouden. Dat is het enige wat ze wisten. En ze kunnen me, en ik wil graag dat ze me tegenspreken als ik lieg. Dat is het enige wat ze wisten. Van politiek hadden ze totaal niks gegeten. Van staatsinrichting hadden ze ook geen moer gegeten. Van een landrun hadden ze nog minder van gegeten. Dus die arme jongens stonden eigenlijk met hun rug tegen de muur. Ze hebben dat land overgenomen, maar wat nu? En toen begon het. Ze werden direct omringd door die politici. Let goed op. Ze werden direct omringd door die politici als een stelletje raven. Want die politici wisten en ze zagen dat die arme jongens nergens verstand van hadden. Dus zijn ze als raven direct op ze afgevlogen en ze ingekapseld.
Ik ga je wijzen hoor, ik ga je de weg leiden hoor, ik ga het voor je regelen hoor. En wat hebben die jongens gedaan? Ze hebben regeringen dan benoemd. Sena Sen, Shankar, weet ik veel, al die gasten hebben ze benoemd. Wat hebben die gedaan? Gezorgd dat die staatskas steeds verder werd geplunderd. Zichzelf verrijken en een zootje om hen heen. Toen die militairen het door hadden, de shut them af, toen het was te laat. En toen met die gebrekkige middelen konden ze het land niet meer draaien. Want die importdekking was dan te weinig. Wat hebben ze gedaan? Uit nood hebben ze dan gedacht van weet je wat we gaan doen? We gaan cocaïne verkopen. En daarmee miljarden naar binnen halen om die economie weer te kunnen draaien. Zo zijn ze in die drugswereld beland. Er zijn zelfs vliegvelden nog steeds hoor, in West-Suriname hoor, waar vliegtuigen geland werden. Er was zelfs een fabriek gebouwd. Helemaal in West-Suriname hoor. Waar cocaïne gemaakt kon worden hier in Suriname. Maar op de een of andere manier, ik geloof die Amerikanen, die satellieten van die Amerikanen, van die Brazilianen en weet ik veel. Die hebben het gezien van, hé, de boy zit in die fabriek, ja zo. Dat de man vallen, de man, shut de man, tak je, if je durft go door aan gaan zien, we plata hier kon dreven. Deze zaak kon stop. Dus zijn we gebleven bij een import- en doorvoerland. Wij produceren dan tot op heden, denk ik hoor, ik weet niet, ik ben niet in die drugswereld dus. Maar voor zover ik het weet, produceren we niet. We importeren en we exporteren, dus we zijn doorvoer. Dat doen we, toch? Dus die 100 miljard toch, men kijkt nu ernaar en geeft nu iemand de schuld. Want je moet altijd een dader hebben, toch? Dus vingerwijzen is altijd makkelijker, toch? Dan hoef je niks te onderzoeken, dan kijk je, hé, naar Johnny Duer, naar Johnny. Klaar, dat is makkelijk. Maar zo werkt het niet. Het is een systeem, het is systematisch is het opgebouwd, die schuld. En de een, logischerwijs, verwijt de ander, want hij wil zichzelf vrijwaren. En mooi boy zijn. En de guru van Suriname spelen. Dus hij gaat zichzelf nooit de schuld geven. Hij gaat buurman altijd de schuld geven, toch? En buurman weer gaat overbuurman de schuld geven. Want die Bouterse had het over Venetiaan. En Chan heeft het over Bouterse. Dus je ziet, iedereen schuift de schuld in de ander zijn schoenen. Maar het is leuk om de schuld in de ander zijn schoenen te schuiven. Maar je moet wel de vraag ook kunnen beantwoorden. Wat heb jij eraan gedaan? En dan is er niemand thuis. Op het moment dat je de vraag stelt, wat heb jij gedaan, is er niemand thuis. En dan gaat iedereen direct in de verdediging. Ja, maar kijk nou, onze regering, je moet kijken, boy, wat we allemaal hebben gedaan. We hebben geweldige dingen gedaan. Maar wat pinaras ratten. En het grappigste vind ik, dat vind ik het meest komische, dat dit jaar is begonnen. Vind ik het meest komische van alles, is dat wij de grote boys uithangen in het Caribisch gebied. Ja man, arme Haiti, look van is mijn pina. We gaan voedselpakketten voor ze sturen man. Dat die zijn de voedselpakket. Dat je gaat ta Azië nou, en die je gaat beetje nou voor voedselpakket voor je hebt desma voor jou. Zomaar lauw jij naar Kodre. Hey, het is het meest komische wat ik in 2025 heb beleefd. Jij stuurt voedselpakketten naar eentje die jij arm vindt en jij gaat bedelen want jij bent arm. Dat is zomaar lauw, mi gara. Dat is die prodo, mi gara, jongen. Die zijn nog die prodo, maar die zijn toch prodo. De Agus Revier ja, dus daar heb ik je denk ik duidelijk een beeld gegeven. Cijfermatig, dan moet je zijn bij die mannen van VES. Die kunnen je het cijfermatig duidelijk uitleggen hoe het is opgebouwd. Ik leg je het gewoon maatschappelijk uit. Hoe het is opgebouwd. Als je systematisch het bedrijfsleven steeds kapot maakt, steeds onderdrukt en steeds verdeeld houdt. Hoe je in godsnaam dat je een land gaat opbouwen. Hoe je ooit je schulden gaat vereffenen. Dan ga je toch nooit je schulden kunnen vereffenen. Je moet het bedrijfsleven juist koesteren. En alle ondersteuning geven. Elke cent erin stoppen. Dat zij je kunnen bekken in die vereffeningen van die schulden.
Dus meer een Sabiara. Misschien ben ik van een andere planeet. Of soms vraag ik me af, boy, of naar Jupiter, of naar Pluto, of ben ik mopoko. Want eigenlijk aan mij was het, nou, ik denk je dat niet. Aan mij was je kring, me brie. Ik snap het niet. Kijk, nu heb je, we zijn verkiezingstijd, hè. Dus we zijn nu in ezeltijd. Zo noem ik het, ezeltijd. En dan heb je 25 mei, de dag der ezels. Want die ezels mogen hun kleur gaan uitbrengen. Wat doen ze? Wat hebben we in Suriname? We hebben een politiek kartel. Ik heb het eerder helemaal uitgelegd. We hebben een politiek kartel. En dan zie je nu hoe dat kartel werkt. Allemaal rennen de straat op. Allemaal mensen gek maken. Je moet op mij stemmen, hè. Mi als je dat kon komen. Boy, if you stem, give me. Voor je pinjai, je een miljonair. Ja, man. En trouwens, dat begin bargain is, maar iedereen krijgt 750 US$ hoor. Zou de oliemaatschappij tak nu? Die kosten zijn hoger dan we eigenlijk hadden geraamd hoor. We hadden 9 miljard geraamd, maar het is nu 13 miljard. Wat doen ze daarmee? Jij krijgt geen koperen cent. Ik heb gisteren een artikel gelezen, maar het is niet bevestigd door Staatsolie of door de regering. Dus ik weet niet als het een fake bericht is. Want tegenwoordig is fake en werkelijkheid is door elkaar. Je weet niet meer wat nou fake en wat nou werkelijkheid is. Maar ik heb gisteren een bericht gelezen dat Staatsolie de hele olieproductie heeft platgelegd. Omdat een massa van hoge technici het land is uitgevlucht om in het buitenland hun bestaan te gaan zoeken. Wat denk je waar ze naartoe zijn gegaan? Je gaat ze dadelijk zien op het platform daarbij ExxonMobil. Suriname is gek en blind. Diezelfde Jakisser of Jagar of hoe die man heet van Staatsolie heeft stiekempjes achter alle schermen overeenkomst zitten tekenen met een multinational. Ben je gek of kan je niet helpen? Met een multinational heb je een heel team nodig om te onderhandelen. Ze zijn verschrikkelijk geraffineerd. Wat doen ze nou met Staatsolie? Ze gaan al die werknemers, die hoge technici van jou, gaan ze van je afromen. En ze meer betalen. Jij bent de lul, dan ben je failliet. Dan hoeven ze ook niet met jou te dealen. In dit land, ik zweer het je, kijk. Ik zeg tegenwoordig, mina gue passie. Mina 65 jaar, Ajar is met op 66. Mina gue passie, boy. Maar het breekt mijn hart om te zien wat de jeugd te wachten staat in godsnaam. Ik vraag mij af wat die jeugd zal meemaken in dit land. Gaan ze nog een Surinamer zijn? Of gaan ze een inwoner zijn van een deelstaat van een land of zo? Of moet je, als je naar West-Suriname gaat, Chinees praten dan? Want die Chinezen nemen het daar over nu. Als je naar Nigeria gaat, moet je daar Hindustaans kunnen praten. Want daar heb je India's paspoort nodig. Want ik heb begrepen dat India daar nou overneemt. Waar gaat Afrika overnemen dan? Dan waar gaat die Dogla overnemen als ik, waar ik in godsnaam ook een paspoort kan vinden? Met jasan lekwa switori. Met jasan lekwa switori. Mano teke lekwa switori. Teken bu ernstig sa met takjano. Teke lekwa switori mi mang. Sranang klari. Maar gaat u ook stemmen 25 mei? Ik heb in mijn hele leven 2 keer gestemd. En dat was op mezelf. Toen wij meededen aan de verkiezingen, Vrij Suriname. Toen heb ik op mezelf gestemd. Dat is de enige 2 keer die ik in mijn hele leven heb gestemd. Meer niet. Maar dan gaat hij dus niet... Want ik ga niet stemmen voor een systeem waarvan ik bij voorbaat weet dat het mijn nekslag zal zijn. Daarom noem ik het de dag der ezels. Want dan ben je een ezel als je dat niet kan zien. Dit regeerstelsel en dit kiesstelsel gaat Suriname nooit vooruit helpen. Nooit en te nimmer tot in lengte van dagen. Wat wij nodig hebben is een nieuw kiesstelsel en een nieuw regeerstelsel. En waarom een nieuw regeerstelsel? Alle macht is nu
bij de president geconcentreerd. Levensgevaarlijk. Die man wordt een dictator. Toch, hij bewijst het al. Zeg iets van Chan. Morgenochtend staan ze voor de deur in je team. Staan ze je team voor de deur om je te arresteren. Want je hebt die arme jongen beledigd. Want ze zijn erg beledigd. Die is snel toch. Die jongens hebben 10 jongen. Een met Teggy. Dinosaurus refreshing. Weet je wel. Die jongens hebben erg lange 10 hier toch. Dus je mag niks zeggen. Kijk, ik ga je wijzen hoe dit regeerstelsel Suriname vernietigt. Wat hebben we in Suriname? Door dit regeerstelsel hebben wij een waterhoofd van overheidsapparaat. Ik herhaal het. Door het regeerstelsel hebben we heden ten dagen een waterhoofd als overheidsapparaat. Dat alle inkomsten van Suriname opslokt. Prestatie 0,0 is. En het bedrijfsleven constant dwarsboomt. Dat is dit regeerstelsel. Heel beknopt, even snel, even een van de punten geprikt voor je. Dan kan je nagaan, als ik alle punten voor je zou opnoemen, hoe desastreus dit regeerstelsel is. We hebben een regeerstelsel gebaseerd op de trias politica. Toch? Wat zie je? De trias politica is nu één geworden. Die president dicteert alles wat er gebeurt. Hoe kan een president een PG benoemen? Zie je al hoe achterlijk we zijn in dit land? Dan verwacht je wel van die PG dat die PG onafhankelijk moet zijn en objectief moet zijn. Hoe dan? dan moet je toch van een andere planeet zijn om dat te begrijpen. Een PG kan toch nooit door de president benoemd worden? Dan krijg je toch dat die PG op de schoot zit van die president. Wie's brood men eet, wie's taal men spreekt, is dat bekende gezegde. Dat krijg je dan. Dus die hele trias politica is een puinhoop volgens dit regeerstelsel. Kijk naar die assemblee. Wat zijn de taken? Wetgeving en controleren. Hoe kan de assemblee controleren als jij een verlengstuk bent van die regering? Hoe dan? Dan moet je toch wel gek zijn om het te begrijpen. Hoe kan jij controleren je eigen baas? Dan krijg jij ontslag, want je hebt baas gecontroleerd. Hoe idioot kan je zijn? Huh? Daarom zie je toch in die assemblee, mijn God, dat alles geluld wordt naar die regering toe, door de coalitie. Want als je tegenspreekt bij de klos, dan ben je de klos, hè. Dus dat zie je in het parlement zelf. Het heet het huis van de democratie. Maar eenmaal we over het parlement praten, hoe vindt u dit stuk dat de tweede man van Suriname wist waar de heer Bouters is? Want het kwam zelf uit zijn mond tijdens een interview. Ja, hij heeft het publiekelijk gezegd. Juist, dus wat vindt u hiervan? Want eigenlijk is dat dan ook een deel van... Is strafbaar. Is strafbaar. Te meer, als burger is het zelf strafbaar. Het staat in de wetten, hoor. Je mag niemand schuilplaats bieden die gezocht wordt, die voortvluchtig is. Mag je niet. Is strafbaar. En te meer omdat de tweede man is van het land. Hij is vicepresident. Dan is hij nog meer belastbaar. Vervolgbaar. Door zo'n handeling. Zo onontwikkeld is die arme jongen nou. Maar denkt u dat er iets gedaan zal worden hier tegen? Want we zien dat alles in Suriname... Nee, na 25 mei. Na 25 mei. Pas na 25 mei. Maar dat is het wel oud. Na 25 mei. Dat is het al afgelopen. Ik heb het een keer al gezegd, toch? We hebben op het onafhankelijkheidsplein van ons hebben we 2 potten. Eentje is die smulpot, die is kleiner. En dan heb je een hele grote, die is die doofpot. Is je? Dus dat 25 mei, Torikiri. Als ik het had gedaan, als ik een microfoon had genomen en voor de camera had staan zeggen, ja, mag Lolo Sani, ik ben Sapa mijn tang, was ik direct opgesloten.
was ik direct opgesloten. Maar hij wordt niet opgesloten. Hij wordt verzocht om per procesverbaal verhoord te worden. Hij wordt verzocht. Ik was nu in de bak als ik hetzelfde had gedaan als hem. En dat is het verschil met dit desastreus regeerstelsel. Je ziet dat dit regeerstelsel niet geen nationaal stelsel is en ook geen democratisch stelsel is. Wat voor mij geldt, geldt ook voor jou. Een VP, een president, zijn slechts benoemingen. Maar je bent en blijft dezelfde burger van het land. Je bent niets meer en niets minder. Je bent alleen benoemd in een positie. Het is net als wanneer een bedrijf een directeur aanstelt. Of een CEO aanstelt. Is een functie. Maar is hij dan God geworden? Nee. Is hij dan meer burger geworden? Nee. Het is gewoon een functie. En na een bepaalde periode word je bedankt uit die functie. Bij de politiek gaat het via de verkiezingen. Ja. Dat je bedankt wordt in die functie. En daarna dan. Daarna ben je toch weer gewoon diezelfde burger als toen je voor die periode was. En dat vergissen mensen zich zo degelijk in. En wat het ernstige van dit systeem is, dat mensen 5 jaar in een functie zijn. En wanneer ze uit die functie zijn, door het volk opgedonderd, dan worden ze de rest van hun leven verzorgd door die maatschappij. Als ik bij een baas ga werken en die baas jaagt me weg, verzorgt die baas mij echt niet tot mijn dood hoor. En mijn heel gezin. Want niet hij alleen wordt verzorgd na die periode. Nee, zijn heel gezin. En ze krijgen niet gewoon een ziekenfondskaart. Nee, diamond. Platinum. No go. Want hij is te hoog om naast jou te komen liggen in een ziekbed. Want hij was president, dus hij is te hoog om naast jou te komen liggen. Hij ziek net er libis maar, je dat ik meer. Brief me in asem oloyogo era. President of niet, in asem oloyogo. Bueno, dus die waanzin waarmee we leven in dit land is gewoon griezelig. Is griezelig. We hebben last hier in dit land van hoogmoed, waanzin. We zijn zo hoogmoedig in dit land, jongen. Je kan er een torenflat op bouwen. En daardoor zijn mensen hier zo arrogant. Laat ze maar even een kleine positie krijgen. Een kleine functie. Migaruk batakanga ding. Bijna ja bif go kindagrof matakanga ding. Zo geweldig zijn we dan in dit land. Migarumi Jezus, koken bij jongen. Weet je? En nu wel eenmaal over recht te praten. 2023, 2 mei, werden er een paar trucks gebrand te Pikisaran. Ja. En gisteren werden dus de Indiaanse broeders veroordeeld tot 8 jaar zelfs. Ja. Als we kijken naar de situatie, ze vechten al jaren voor hun stuk. Ik heb gehuild. U heeft gehuild? Ik heb gehuild. Waarom heeft u gehuild? Ik heb gehuild omdat onrecht in Suriname nu ineens recht is geworden. Ik heb gehuild. Ik heb gehuild. Als een eerlijk en oprecht mens heb ik gehuild. Waarom? Die rechter, of tenminste de hele rechtsgang, laat me niet die rechter pinpointen, want anders gaat die man mij dadelijk ook voor de rechter slepen. Want dan heb ik hem beledigd in zijn spraak. Want die man is beëdigd om zijn recht te spreken. Dus laat me die man niet pinpointen. Laat me zeggen, de hele rechtsgang is soep met balletjes geweest. En ik ontkom niet aan de indruk, om eerlijk te zeggen, dat die hele rechtsgang gebaseerd was op het beschermen van die ondernemers die daar die mensen hun leven ondraaglijk hebben gemaakt. Ze hebben die ondernemers beschermd. Als je kijkt naar die hele rechtsgang, de argumenten, de bezwaren, als je alles opneemt, die rechter is eraan voorbij gegaan. Dan ontkom ik niet aan de indruk dat de ondernemers die daar de mensen het leven ondraaglijk hebben gemaakt en hun 15 trucks hebben verloren,
dat die gerechtvaardigd moeten worden. En die satisfaction moeten krijgen. Daar kom ik niet aan onderuit. Het spijt me, misschien is het anders. Ik ben geen rechtsgeleerde. Ik sta niet in de schoenen van die rechter. Ik weet niet wat de man zijn beweegreden is geweest of zijn inzichten. Want het is niet iemand die gisteren is begonnen met recht spreken. Meneer Nano is een heel ervaren rechter. Ja. Dus ik ga ervan uit dat hij wel degelijk weet waar hij mee bezig is. Maar ik ontkom niet aan de indruk dat alleen die ondernemers verdedigd dienden te worden. En satisfaction moesten krijgen. Terwijl ze de mensen jaren het leven ondraaglijk maken. Die mensen mogen niet eens naar hun eigen kostgrondje. Want er worden slagbomen gezet. Er worden gewapende mannen daar gezet. Om de mensen te weerhouden om naar hun eigen kostgrondje te gaan. Die mensen kunnen niet gaan jagen. Die mensen kunnen niet gaan vissen. Die mensen, hun leven wordt ondraaglijk gemaakt. Dag en nacht denderen trucks vlak voor je huis langs. Je klaagt, je gaat naar instantie dit, instantie dat, instantie zo. Geen sterveling luistert naar je. Vooral de regering luistert niet naar je. Want geen enkele regering sinds onze onafhankelijkheid vanaf 1975 heeft geluisterd naar die mensen. Geen enkele regering. Ze hebben de mensen gewoon als vee, als wilde beesten behandeld. Ze hebben nooit die mensen gerespecteerd. Hun leefgewoonten en hun leefomgeving. Nooit gerespecteerd. Tot op heden niet. Nou wordt er weer een pingpongballetje spelletje gespeeld tussen president en vicepresident. Nou heeft hij het geschoven in de schoenen van die vicepresident dat die het maar moet gaan uitzoeken voor de onafhankelijkheid nog. Zie je dat pingpongspelletje? En die arme mensen zitten te hunkeren om die dingen. Wat denk je in godsnaam als ik jou jaar in jaar uit martel? Wat is er toen gebeurd met Kwaku, hoe heet die andere, Jolicoeur en wat is er gebeurd? Het is hetzelfde wat nu is gebeurd. Die mensen zijn ook in opstand gekomen, hebben ook bijna de hele stad platgebrand. Uit frustratie dat je me martelt jaar in jaar uit. En dat is gebeurd op 2 mei. Precies dat is gebeurd. En dan ga je die jongens arresteren. En ze koelbloedig in een bak van een pick-up door de hersenen schieten. Ik had dat anders willen zeggen, maar dan ga je die jongens door hun hoofd schieten. Geboeid in een bak van een pick-up. Ben je dan een mens of ben je een beest? Een dier zelfs. Dieren. Je kan naar alle natuurfilms kijken. Dan zal je zien dat een ander dier nooit kwaad doet. Nooit te nimmer. Een dier eet alleen een ander dier op om te surviven. En hij eet niet die hele kudde op. Nee, 1 wat hij kan eten. Maar wij mensen eten elkaar op als wilde beesten. Zo zijn we. Maar we blijven steeds beweren, hè, want al die religieën hebben die mensen geleerd dat wij de hoogstgeschapenen zijn op aarde. En die mensen blijven dat nog tot op heden geloven. Maar zet het op een rijtje, dan kijk je wie, als wij werkelijk de hoogstgeschapenen zijn op aarde. Als wij zoals wilde beesten genadeloos elkaar vermoorden. Voor wat? Niet om te eten, niet omdat we moeten surviven, nee. Omdat wij macht willen over de ander. Dan vermoorden we hem. Want hij komt op voor zijn recht. En dat is niet goed. Onrecht is veel leuker. Dat we keren. Daarom is het eerlijk, die meer vonnis met dat jongen. Dit is te veel. Die jongens zitten al 2 jaar in voorarrest. Mijn God, die 2 jaar is toch al genoeg, mijn God. Met die boy, jongen, 2 jaar gevangenisstraf is geen poppetje hoor. Mensen doen stoer op straat. Ga stoer doen in een gevangenisinrichting, laten we zien. Ga daar stoer doen, laten we zien. Wel, daar word je een watje, geloof me. En als je niet kijkt, word je ook Shirley. Ja, nou. Want die jongens gaan dadelijk een jurk voor je dragen. Weet je? Hey, een gevangenis is geen pretje, hè. Is geen lolor, is geen kiek.
of een sportzaal hoor. Is die hard hoor, een gevangenis hoor. 2 jaar doorbrengen in een gevangenis, word je gek. Dus mijn God, die 2 jaar, als je nou eenmaal vindt dat die jongens iets kwaads hebben gedaan, dan is die 2 jaar toch al genoeg, mijn God. Hebben ze toch al geboet voor hun daden? Loes de man ook toch, jongen. Dan ga je ze nu nog 8 jaar geven. En dan ga je die 2 jaar aftrekken. Dus 6 jaar mogen ze nog gaan brommen. Migado. Wat denk je dat gaat gebeuren? Dus wat het rechtssysteem van ons nog niet in de gaten schijnt te hebben. Jij lost de mensen hun problemen niet op. Dus jij verbetert hun leefomstandigheden niet. Wat denk jij dat gaat gebeuren als die jongens na 6 jaar uit de gevangenis komen? Ze gaan misschien wraak willen halen. Dan heb je nog grotere gefrustreerde mensen gekweekt. Die nog zwaardere feiten gaan plegen. Omdat ze helemaal dolgedraaid zijn. Vind je dat rechtspreken dan? Ik weet niet hoor. Waar het rechtsgevoel dan moet zitten. Misschien ben ik niet goed getraind of niet goed. Dus belofte, misschien ben ik niet goed gegroeid. Maar recht is dit niet voor mij. Ik heb een ander gevoel van recht. Recht heeft gevolgen. Rechtspreken heeft gevolgen. Het eindigt niet bij het gesprokene. Het eindigt bij wat er daarna gaat volgen. En ik bedoel, de rechtssprekenden zijn dusdanig getraind dat zij daar toch ook rekening mee moeten houden, wat de consequenties zullen zijn. Maar, meneer Sabiara, wij houden niet van elkaar in Suriname. En, je moet één ding niet vergeten, hè. Kijk goed naar deze regering. Kijk goed naar deze regering. En vraag je af wie de sponsoren zijn van deze regering. Dan ga je zien waarom ik dat gevoel heb gehad. Dat dit geen rechtspreken is geweest. Dat dit bescherming van die mensen is geweest. Sponsoren. Daarom heb ik dat gezegd. Daarom heb ik dat gevoel. Kijk wie de sponsoren zijn van deze regering. Van die regerende partijen. Kijk wie de sponsoren zijn. Er is ook een parlementariër die dus zei, de heer Joggi zei dat hij aan tafel wil zitten met iemand en praten over de goede dingen die VHP heeft gedaan. We hebben laatst gezien dat de Dan wil ik hem wel. Dus ambulance heeft gedoneerd. Oh ja, 10. Dus, Maar dadelijk gaan we horen van waar ze vandaan komen. ja. Dadelijk gaan we horen hoor. Want nu heb je nog niet gehoord waar ze vandaan komen, Dus toch? Er wordt alleen gezegd 10 ambulances. Waar is dat geld vandaan gekomen? Ga je dadelijk horen. Dadelijk. Na 25 mei ga je horen waar dat geld is gekomen hoor. Maar om terug te komen, denkt u? Want vele mensen... Mag ik roken? Ja. Hey! Vele mensen hebben... Trouwens, er zijn videobeelden gedeeld op Facebook waarbij VHP werd uitgeboeid. Nee, uitgejouwd. Heb je een Eller morgenplaats? Ze werden uitgejouwd te Abrabrokje. En denkt u dat ze die 26 zetels zullen halen? Laat me dit duidelijk stellen. Ik heb je zo net een klein tipje van de sluier gelicht over dit regeerstelsel dat we hebben. En dit kiesstelsel dat wij nog steeds hanteren in Suriname. Volgens dit kiesstelsel is alles en dan ook alles mogelijk. Ze zeggen wel eens toch, het gezegde bij God en Suriname kan alles. Wel, God zelfs reelt wanneer hij naar Suriname kijkt. Want hij zelf heeft regels, maar Suriname niet. Hier is alles mogelijk. Hier is alles mogelijk. Volgens dit kiesstelsel is het niets uitgesloten. Alles kan. Chan kan zelfs 51 zetels krijgen. Ronnie kan 51 zetels krijgen. Hoe die andere paar, Somo kan 51 zetels krijgen. En die andere van, die met die frambo daar, Gregory, kan ook 51 krijgen. Dit kiesstelsel laat het toe.
En dan ga je nog mooier zeggen van dit kiesstelsel. Dit kiesstelsel, hoef je zelfs maar 1 zetel te krijgen. En toch kan je president worden van Suriname. Want in het parlement wordt er gekozen. Als je 2/3 hebt in het parlement, die jou kiezen, al heb je maar 1 zetel hoor. Als het parlement jou kiest, 2/3 van het parlement, word jij president. Is je kiesstelsel voelen. Soep met balletjes. Het juiste kiesstelsel is dat de president rechtstreeks gekozen wordt. De vicepresident rechtstreeks gekozen wordt. De ministerraad rechtstreeks gekozen wordt. Dan heb je die scheiding van die trias politica. Maar deze Tom en Jerry heb je nooit een scheiding. Anokang is voor de gekhouwerij. Maar die ezels, sorry. De kiezers geloven nog steeds in de rechtvaardigheid van dit stelsel. En gaan om de 5 jaar hun stem uitbrengen. Mijn God, wanneer worden ze wakker bij Jezus Christus? Oh, sorry. Met Karama, nee. Hij had het net druk, weet je. Maar goed, met Karama. Stuur je app. Maar wanneer worden die mensen wakker, vraag ik mij dan af. En hoe kan je zoiets dus oplossen om een nieuw kiesstelsel te brengen? Nieuw kiesstelsel en een nieuw regeerstelsel. Dat betekent dat je de grondwet moet vernieuwen. Om die 2 stelsels, die nieuwe stelsels, te kunnen invoeren. Dus wat moet er gebeuren? Het volk moet niet gaan stemmen, het volk moet kiezen voor een referendum. Dat er een nieuwe grondwet wordt ingevoerd. Dat deze grondwet weggegooid wordt. Het zou een tijdelijke grondwet zijn hoor. Toen ze dat vredesakkoord hadden getekend. Het zou tijdelijk zijn. Het is tot op heden, het is permanent geworden. Die grondwet. Het zou tijdelijk zijn. Het is nou permanent. Zie je hoe we belasterd worden in dit land? Het volk wordt verschrikkelijk belasterd. Daarom, hoe noemen ze die kiezers? Stem. Vee. Ze worden beschouwd als vee. Omdat ze zich ook als zodanig gedragen. Je redt maar. Al die partijen moet je kijken. Dan zit ik te kijken naar die propaganda's van ze. Die verkiezingspropaganda zit ik dan te kijken. En dan lach ik me kapot, jongen. Dan vraag ik mij af, hebben die mensen verstand die daar lopen? Of hebben ze alleen een lichaam? Weet je, want bij God, je zal toch een keer stil blijven staan en nadenken van, hey shit, waar ben ik mee bezig? Maar nee, dan moet je op een die paarse rennen, ja, bouta, ja, NDP. Die oranje lopen, ja, Chan, VHP. En die gele lopen, ja, Ronnie, ik kom. Wanneer gaan jullie stilstaan en nadenken voor jezelf? No, Chan, ze kan kouteren. Zodanig dat Ronnie het duizelig, maar Petroni klemora tere. Ik voet van mijn karring. Amtoken na chorop. Pamaora tere, midat ne lusa tere. Amtoken na chorop. Ida hori. Chan, ze kan tere takay duizelig. Hij zoekt op braak, payori. Macht en geld. Elouding. Dat elou politici nasranan. Macht en geld. Maar dit is dus te zien bij elke regering die is gekomen. Elke regering die ook weer gaat komen. Dus volgens dit stelsel. Dus het is dan een ongoing thing dat nooit stopt. Anego stop. Het gaat alleen erger worden. Want ze leren van elkaar. Als je doet dat niet, alles mee teking. Daarmee doet u. Daarmee doe maar ogri. Toch doet teking. Ze hebben gezien. Wat heeft Chan gezien? Tijdens Bouterse. Durfde toch niemand zijn mond open te doen? Want dan krijg je DNV in je nek. Wat doet Chan nu? Niemand. Hij doet erger dan Bouterse. Die dingen. En openlijker dan Bouterse. Wat heeft hij gedaan? Jet team. Die andere had DNV. Deze heeft Jet team. Durf op een moffo.
De man na maar voor door of zoet je rastro. Dus je ziet ze leren van elkaar toch? Maar dus eigenlijk- Dus als je doet dus maar toch dat durf, dan ben je dat, de man ook durft toe. Dus in zo'n democratisch land heb je eigenlijk daar geen recht meer op praten. We hebben geen Vrijwilligheid- democratisch land. We hebben geen democratisch land, nooit gehad. Niet voor de verkiezing, niet na de verkiezing, niet voor onafhankelijkheid, niet na onafhankelijkheid. We hebben nooit een democratie gehad. Waarom zegt u dat? Oké. De basis van een democratie, als wij een democratie hadden gehad, hadden wij een wettelijke instantie gehad, waarbij het volk 5 jaar lang tijdens elke regeerperiode inspraak had en controle kon uitoefenen. Dan hadden wij een democratisch land gehad. Maar dat ontbreekt in ons stelsel. Opzettelijk. Want die boys zijn allemaal terroristen. Die boys, onze politici, zijn allemaal machtsgeil. En ze dulden geen tegenspraak van het volk. Dus we hebben nooit een democratie gehad. Laat niemand voor de gek houden. Er bestaat geen democratie in Suriname. Er bestaat niet. En hoe kan je dus zoiets oplossen? Ik begrijp dat het eigenlijk een gewoonte is geworden. Maar, Cultuur geworden, gewoonte, Juist. ik weet niet hoe je het moet noemen. Het is, maar iedereen moet- denkt het dat het zo hoort. het moet toch eigenlijk ergens gaan stoppen, want anders gaat Suriname dus zo niet vooruit. Ik heb het geprobeerd. Wij van Vrij Suriname hebben het in 2010 geprobeerd. De mensen wakker te schudden, de ogen te openen. We hebben het in 2015 weer geprobeerd. Het heeft ons als ondernemers, want Vrij Suriname bestaat alleen uit ondernemers. Geen politici. Geen politici. Die ellendelingen hebben we niet nodig tussen ons. Alleen ondernemers. Dus het heeft ons alleen uit ons eigen zak geld gekost, die verkiezingen. Echt 0,0 zetels behaald, omdat niemand wil luisteren. Ze zijn geïndoctrineerd, gemanipuleerd en verdeeld gehouden. Vandaag is de VHP ook jarig. En nu schreeuwt het heel volk, hè. Ze willen visionaire leiders, ze willen eerlijke leiders, ze willen rechtvaardige leiders, ze willen dienende leiders, ze willen weet ik veel, ze willen God hebben in feite. Maar waar moet die leider vandaan komen dan? Als jij zelf corrupt bent, jij zelf niet wil luisteren. Waar moet hij vandaan komen? Hij komt uit hetzelfde gezin als ons hoor. Hij komt uit mijn gezin, jouw gezin, ieder gezin. Komt diezelfde leider die jij zo graag wil hebben. Wat doe jij eraan om hem te kweken? Maar je wil het hebben. Moet je in de hemel komen vallen? Kan je meer, kan ook een modern. Dan maar app noemen. Kan je ook zijn maar een app. Je weet ik veel. Ik maak er een grap van hoor. Ik hoop niet dat mensen mij kwalijk nemen dat ik dat heb gezegd hoor. Maar het is niet dat ik disrespectvol ben of oneerbiedig ben. Maar ik geef gewoon een grap. Om het te illustreren hoe achterlijk en hoe onmenselijk wij denken. De VHP is vandaag ook jarig, zoals ik eerder Ja, aangaf. zij is 76 en jaar we zien geworden. dat ze ook pakketten verstrekken naar de bevolking toe van Suriname. Dus Ja. eigenlijk, Ja, de zoethouders. maar je disranam. Nee. Kijk, om de 5 jaar krijgt het volk zoethoudertjes. Dat is zodat je dus net in leven blijft, net genoeg vitamine hebt om dat potlood vast te houden om die kleur te zetten. Om de 5 jaar krijg je dat. Want anders sta je zo hongerig hè, met dat potlood. Je beef, dan weet je niet waar je moet kleuren. En hoe roept u zoiets? Zoethouders. Zoethouders. Dat zijn zoethoudertjes. Het is om je net in het leven te houden. Om net die pen niet te schudden, maar goed vast te kunnen houden. Dus ik kirie beef toch dadelijk ook een kleur op wat trapressie. Weet je? Ja, inderdaad. Ja, maar meneer Fraser, als we nou kijken, het zijn grote partijen die nu eigenlijk vechten voor positie. Ja, maar dat is altijd zo geweest. Ja, maar wat denkt u precies? Want we zien een schuld van 100 miljard, heel veel mensen hebben geen moneykartas, Ja. vele mensen met een beperking Ja. lijden ook eraan. Ja. Denkt u wel dat het nu dus na de verkiezing erger zal worden? Of zullen we ook een Haiti worden? Na 25 mei absoluut Haiti. Dus dan gaan we eigenlijk geen pakketten meer kunnen verstrekken aan andere landen. Nee. Maar we gaan alleen maar pakketten krijgen. Nee, we gaan India. Maar, er is hoop, er is hoop. Na 25 mei, deelstaat van India,
zuur-B. Geen Bombay, maar zuur-B. Oplossing Lexanti, boy. Dat pinaren we niet meer. Dan krijgen we de steun van India. Zo. Is even een grapje. Isap Milo, doe ververi. Weet je, maar je moet goed opletten. In mijn grappen schuilt er wel een keiharde realiteit. Hè? In mijn grappen schuilt er wel een realiteit. Kijk, wat wij hebben, waarom ik zeg van, waarom ik het de dag der ezels noem, die dag der verkiezing, is omdat mensen gaan stemmen voor meer van hetzelfde. Dit gedoe met die zogenaamd grote partijen en kleine partijen. Ze hebben ze gecategoriseerd om ze te kunnen, weet je, de grond in te kunnen boren. Toch? Waarom? Je moet de vraag stellen, waarom worden kleine partijen nooit grote partijen? Mensen staan niet stil bij die dingen. Mensen kijken er overheen. En luisteren naar al dat gebabbel en geblaf wat ze aangehoord krijgen. Maar ze prikken niet doorheen. Ze kijken niet naar de realiteit. Waarom worden kleine partijen nooit grote partijen? Simpelweg omdat wij lijden aan een hoogmoedwaanzin. Waardoor wij te arrogant zijn om naar elkaar te luisteren. Laat staan om met elkaar samen te werken. Want wij willen allemaal die grote boy zijn. Wij willen die president zijn. Dan gaan we toch nooit samenwerken. Dan blijven we toch klein. Inderdaad. Dan blijven we toch klein. Jaar in jaar uit. Nu heb je mediageile voorzitters van die kleine partijen. Zoeken alle media op die ze maar kunnen vinden. Bij elke scheet staan ze voor een microfoon. Staan ze voor een camera. Bij elke scheet. Je hebt eentje, Del Castillo. Die 91. Je kan er overal vinden. Overal waar er een camera te vinden is, kan je haar vinden. Maar denkt u niet dat ze misschien wel... En mediageile mensen. Ja, maar ziet u misschien geen leiderschap in de... Ziet u dat het capabel is, van de manier hoe ze praat? Of is het gewoon ook een manier van indoctrineren? Precies hetzelfde spelletje speelt ze. Precies hetzelfde spelletje als de rest. Oké. Stel dat zij zo'n magnifieke leider was. Als wat jij zou willen denken. Waarom legt zij nooit een pragmatische aanpak uit van de maatschappij, hoe zij het gaat opbouwen, mocht zij regeermacht krijgen? Dan moet jij toch, net als wat ik heb gedaan, bij de motivatiespeech heb ik duidelijk aangegeven dat je het op basis van een pragmatische aanpak moet doen. Met systemen die op elkaar afgestemd zijn, moet uitwerken. En dan heb je een tweesporenbeleid nodig, want bij elk systeem, elke programma heb je financiering nodig. Dus je hebt een tweesporen nodig. Het financieel beleid moet op orde gesteld worden. Hoe je het beleid, het democratisch beleid, of het productiebeleid op poten zetten. Toch? Dan heb je die financiering nodig. Toch? Dus je hebt beide poten nodig. Maar het enige wat je moet goed opletten. Bijvoorbeeld die mevrouw Castillo. Bij elke scheet, alles wat er gebeurt, rent ze voor een camera om kritiek te leveren op wat er gebeurt. Op de actuele situatie. Maar heb je er ooit voor een camera gezien? Met geschriften die uitgewerkt zijn. Welke programma's na elkaar afgewerkt zullen worden. Als zij regeermacht heeft. Heb je er ooit gezien? Heb je ooit van een van die andere partijen gezien? De grootste partijen. VAP en PS. Heb je ze ooit dat gezien? Dat ze een pragmatische aanpak op papier aan het volk uitleggen. Aan de kiezer uitleggen. Uitrollen voor de kiezer. Wat ze wel zeggen is dat ze volksgezondheid zullen regelen. Ja, dat is bla bla bla. Dat kan ik ook. Dat kan iedereen. Dat kan zelfs mijn kleinneefje van 3 jaar. Dat kan hij ook. Ja. Je hoeft hem alleen te vertellen wat hij moet zeggen. Allemaal lullen dezelfde onzin.
We gaan dit aanpakken, we gaan dat aanpakken, we gaan wegen bouwen, we gaan huizen bouwen, we gaan mijn grootmoeder uit het graf halen, Isabi. Alle soort onzin. Maar het is alleen maar bla bla bla, buikvullen. Maar leg me uit, rol de programma's voor me uit, hoe je dat doel gaat bereiken. Ja, maar dat doe je niet, want dat heb je niet. Je hebt die programma's gewoon niet. Ga bij die grote partijen. Echt waar. Ik vraag steeds aan die journalisten. Doen jullie dat een keer? Op Bondroe, dan gaan jullie langs alle grote partijen. Dan vragen jullie ze. Rol het uit voor me. Wees me het op papier. Jullie programma. Wees me op papier. Rol het voor me uit. Maar geen een van die journalisten doet het. Ik weet niet of ze ook lekkers krijgen. Ik weet niet hoor. Maar goed, want in dit land is alles mogelijk. Hè? Iedereen wordt hier gevoed. Is dat niet hoor? Dus, want ze doen het gewoonweg niet. Kijk, dan pas ben je een journalist, is het oog en het oor van het volk. Zeggen ze toch? Ja. Dan pas ben je dat. Wanneer je voor het volk, de kiezers, die gasten voor het blok zet. Van je lult zoveel, maar rol het voor me uit dan. Laat me het zien op schrift. Hoe jij het gaat aanpakken. Laat me het zien. Dat je het hebt uitgewerkt. En daar heb je de pop aan het dansen. En ik nodig alle journalisten uit om bij Vrij Suriname langs te komen. Dan ga ik het voor ze uitrollen. Dan gaan ze zien dat we het wel degelijk op papier hebben. Een heel boekwerk. Hoe we die maatschappij zullen opbouwen. Maar wij doen niet meer mee. Want wij hebben geen 520.000 SRD. Om eventjes neer te tellen. Als instapgeld. Zo noemen we het nu. Nu noemen ze geen instapgeld meer. Nu noemen ze het waarborgsom. Ja. Wel, wat ik moet waarborgen mag Joost de goede God weten. Misschien om een andere ketting voor Melissa te kopen of zo. Weet ik veel. Of voor die andere buitenvrouw van Ronnie. Weet ik veel. Ik weet het niet hoor. Waarvoor ik die waarborg moet geven. Maar in elk geval moeten we waarborg geven. Nou, ik waarborg niemand. Want het is mijn democratisch recht om mij verkiesbaar te stellen. Dat staat in de grondwet. Jij mag mij geen geld vragen. Het enige wat je me mag vragen aan bijdrage is om de onkosten van het verkiezingsprogramma, de verkiezingscoördinatie, om die onkosten te helpen dekken. Dat mag je me vragen. Maar je mag mij geen waarborgsom of instapgeld of weet ik veel wat voor geld vragen. Wat ga je ermee doen? Een nieuwe jurk kopen voor je vrouw? Huh? Asailawi. Je verdient genoeg als president of als vicepresident toch? Koop zelf voor al die buitenvrouwen, koop direct ook voor allemaal. Toch, geef ze ook een auto, weet je. Verdient genoeg. Toch, dan moet je dan schrijf je 50%. Of 500%. Binnen zou met procent denk je dan schrijf je. Koopkrachtversterking. Je pot je want dan boy Pina. President Pina. Dus hij heeft ook koopkrachtversterking nodig. Als je boy Pina erg. Verschrikkelijk de boy Pina. Ja, vind je het gek? If alla gado de afro fi waga Dubai ko bij wat kagoot kitty. Sorry, ik mag geen. Sorry, ik trek me woord. Ja, het is al vastgelegd, dus ik kan het niet terugtrekken. Maar goed, ja. Maar mijn excuses voor dit gedrag. Ik zal het niet meer doen. Ja, maar meneer Fraser, het was ook lekker geweest om te praten met u. Natuurlijk over de verschillende problemen. En u ook als een ondernemer, hoe u dit alles heeft mogen ervaren. Ja. Kijk, ik ga je een voorbeeld geven. Hè. Die NDP'ers, die arme zielige mensen, die weten niet beter. Die staan te schreeuwen over een NDP en over een revolutie die ze hebben gevoerd. Wel, ik ben vanaf 1981 ondernemer geweest. Ik wil elke ondernemer van die tijd uitnodigen om mij te komen vertellen als ze het goed hebben gehad. Het was barre ellende. Mensen moesten in de rij gaan staan voor een puntbroodje. Een vrouw is doodgevallen, een zwangere vrouw in de rij voor suiker. Een vrouw is doodgevallen. Dat was die periode. Geen enkele revolutie. Het was barre ellende. Maar die arme zielige mensen die het waarschijnlijk niet hebben meegemaakt. Zijn jonge mensen, hebben het waarschijnlijk niet meegemaakt. Die worden gebrainwashed. Hè?
geïndoctrineerd dat het een revolutie, ja, dit is het hoor, dit is dat ding. En dan geloven ze klakkeloos wat ze voorgekoud wordt. Weet je, want ze hebben geen referentiekader. Omdat veel van die dingen ook niet op beeld zijn vastgelegd. Dus die mensen hebben geen referentiekader dat je het voor ze kan afdraaien, laten zien wat de realiteit is geweest. Weet je, dat is jammer eigenlijk. Dat is jammer, want dan zouden ze wakker worden wat er werkelijk is gebeurd. Want het was niet zo rooskleurig hoor, echt niet. We hebben echt bittere armoede meegemaakt, vooral als ondernemers. Het was gewoon een ware ellende, weet je. Maar goed. Dank u wel, meneer Fraser, voor natuurlijk uw tijd en dat wij zo lang. Ik ben jullie ook dankbaar, boy. Kijk, ik ben niet iemand die voor elke camera rent om allerlei onzin te komen vertellen en media geil te lopen doen. Ik ben pas voor een camera wanneer jullie me uitnodigen. En ik voel me altijd vereerd bij jullie, weet je. Ik weet niet waarom. Misschien zijn jullie zo lief, maar ik voel me vereerd dat ik bij jullie mag zijn. Ja, boy. Zeker. Yes. En kijkers, dit was meneer Fraser. Ik ben Christian Lakpat van Cultuur TV. Vergeet jullie niet onze page te volgen, te subscriben, te liken. En ik zie u bij de volgende. Dank u. No hornot lo tambri binus refi una de westra namang Vaderland Suriname is je vaderland Suriname altijd dichtbij je sapvat toch in Meati Srana altijd dichtbij, je sapvat toch? In Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah. Maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland.